Er is een standbeeld gestolen. En Princess Peach mag het waarschijnlijk terug gaan vinden. Oh, wat gebeurt er? Er vliegen allemaal vliegtuigen over. Oh nee, daar gaat hij. Het gouden kartonnen standbeeld. Oké, klimmen. Je moet wel goed mikken, anders gaat het fout. Oké, daar. En nu. Oh, ja, top. Ja, en dan op die volgende, zo. Ja, cool. Oké. Daarachter vliegt hij. Zien jullie het standbeeld daar? Daarachter. Oké, ik kan hem vanaf hier niet pakken, ben ik bang. Dat gaat helaas niet lukken. Nee, ik moet heel even wachten. Doe jij ondertussen tijd even je duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren als je nog niet geabonneerd bent op dit Nintendo kanaaltje. Want als je van Nintendo houdt, ja, dan moet je gewoon hier zijn. Nou, dan moet je gewoon elke video op dit kanaal gaan kijken. Zijn er meer dan 1800 al. En we zijn bijna bij de 100.000 abonnees. Dus het zou super vet zijn als jij in de tussentijd even op dat abonneerknopje drukt. Geef het terug, wordt gezegd. Hing er nou iemand daar aan dat standbeeld ook? Daar leek het wel op, hè? Oké. Gaan we hier een kluis in of zo? Deze code moeten wij kraken. Hoe ging dit ook alweer? Gewoon zo, ja. En dan, ja, dan is die open. En dan kunnen we hier naar binnen. Nu zijn we de meesterdief, dacht ik, hè? Oké, zullen we deze ook even kraken? Dan hebben we een lintje bij. Hebben we een lintje, meneer, weer bevrijd? Oké, gaan we deze kant op. Nou, moet ik hier naar boven? Moeten we dit gaan kraken? Dan gaat ongetwijfeld dat dacht ik al. Wordt alles donker en zo. Kunnen we doorlopen? Oh, maar de wat zijn dat? De spionnenogen. Die gaan inmiddels weer aan. Oh, jongen. Wacht eens even, joh. Rustig. Die andere spionnenoog ging ook weer aan. Niet oké, ik ga hier naar beneden. Hoe ga ik daar naartoe dan? Moet ik hier zeker kraken? Even hier deze kraken en dan... Ja, maar hallo. Hoe kan ik... Dan moet ik zeker weer geduld hebben. Dat heb ik toch helemaal niet? Oké, 3, 2, 1. Schiet hem nog een keer. Oh, huh? Wat? Waarom loop ik daar tegen hem aan, Peach? Ben je nou allemaal aan het sjouwen, joh? Oké, dit is goed. Ga naar beneden. En door. Oké, ik moet hier naar boven. Dan kan ik hem vanaf hier slaan. Dan gaan we door. Gaan we hier naar boven. Gaan we hier rechtdoor. Gaan we nog verder rechtdoor. Gaan we nog verder rechtdoor. En dan hebben we hier een ster. Ja, ik loop ook zomaar terug, jongen. Ik wil al die popjes slaan, maar dat is zo onnodig. Dat is helemaal... Ja, dat moet ik gewoon niet doen. Dat is gewoon onzin. Die kan ik gewoon lekker met rust laten. Kan ik hier een pose gooien? Ja. Oké, dan gaan we naar boven. Wat gebeurt er? Oh, we gaan naar beneden. Oké, waar zijn we? Ik denk dat ik hier aan moet hangen. Oh, kijk, ja, zie je? Eens even kijken. Dan gaan we hier aan hangen. En dan gaan we hier naar beneden springen. Kunnen we ook aan de andere kant nog even de muntjes pakken. Zo, dan hebben we alles weer. Ik dacht even te zien dat ik hier ook naar links kon springen. Maar dat gaat blijkbaar niet. Moet over deze buis lopen. Vreemde activiteit gedetecteerd. Ja, dat ben ik. En ik loop lekker onder jou door. En dan kun je me lekker niet zien. Oké. We zijn blijkbaar op een heel groot schip beland. Ja, kijk, en daar is dat beeld. We komen in de buurt. Oké, we gaan hier naar boven. We gaan hier door. Oké, ik moet dit hartje hebben. Ik moet dit hartje even hebben. We gaan hier naar boven. Hier naar links. Ja, dan hebben we deze ook. Ja, oké, cool. Gaan we hier rechtdoor. Gaan we hier naar boven. Hier naartoe. Lekker. Oh, hadden we eigenlijk daar onderlangs gaan moeten? Volgens mij ben ik nu iets vergeten. Ja, jammer dan. Oké, nee, ik heb wel een ster. Pak ze. Pak die enemies. En, oh, dan moet ik nu de code hacken. Ga eens naar beneden. Hier, maak hem kapot. Code hacken. Dat is 1. Ja, lekker. Goed gedaan. Masker, kun je me helpen? Het gouden standbeeld moet hier weg. Ik denk dat ik dat wel kan. Ik denk dat ik professioneel genoeg ben om dat te kunnen. Ja, is dit goed? Moet ik dit ingedrukt houden? Moet eerst het luik openen. Oké, zo. Moet eerst deze. Nu het luik open. Oh, wacht eens even. Ja, en dan moet ik nu naar de overkant springen. En hier naar boven. En dan, hoe kan ik hem nu hacken dan? Hoe werkt dit? Zou je de lift kunnen nemen? Wat zeg jij? Waar is de lift? Ik zie helemaal geen lift. Oh, wacht. Ik moet hier zeker naar boven. Ja, zo. Oké, ja, zo. Dit. Oké, ik heb hem. Het is ons gelukt. Wij gaan er vandoor. Tot de volgende keer. En de mazzel. Hoi, hoi. Orders gefaald. Zelfvernietigingsprocedure geactiveerd. Oké, snel wegwezen, Peach. Rennen. Go. Alle ruimtes worden afgesloten. Go. Lekker! Ik denk dat ik boven had moeten nemen. Voor nog een ster. Dat denk ik zomaar. Ik denk dat ik nu de allerlaatste kristalster ding heb gemist omdat hij boven zat. Nou ja, jammer dan. Ik werd opgejaagd, joh. Terwijl het volgens mij helemaal niet uitmaakt of ik snel of niet ging.
En daar gaat de meesterdief. Yes! Lekker! En dan nu, de zaak van het complot in de regen. Is dat Dubai op dit moment? Daar regent het opeens knetterhard en dan schijnt dat ze dat zelf hebben opgewekt of zo. Er is een complot in de regen. Hallo, daar is mijn assistentje weer. Er is een mogelijke verdachte in de stad. Hij komt hier schijnbaar elke dag langs. Laten we op hem wachten. Oké, is goed. Eens even kijken hoor. Ik zie niks verdachts tot nu toe. Oh, kijk, die lijkt wel verdacht op zich. Zou dat hem kunnen zijn? Ja, hè? Als we hem volgen zonder dat hij ons ziet, komen we er vast achter wat hij uitspookt. Oh, rustig. Even hier. Even hier staan. Hij doet een soort van kiekeboe of zo. La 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 la. Dan gaan we hier achter de plantenbak. La la la. En dan gaan we waarschijnlijk hier achter dit bordje staan. Kijk, zie je? Ja. Ja hoor. Oh, wat? Waarom? Wat? Waarom verschuif je dat bordje? Wat was daar nut van? Hierachter. Oh, hij begint te rennen. En hij laat een blaadje achter. Dus dat voor blaadje, assistent. Wat is dit? Alles loopt volgens plan. Je weet wel, is bijna klaar. Laat ons verzamelen in de schuilplaats. Zorg dat je niet wordt gevolgd. Wat is dit? Wat is er hier in deze plas? Er ligt een plas water. Zou het pas nog hebben geregend? Wat zit er in deze prullenbak? Laten we eens even kijken of hier wat in zit. 1, 2, 3. Oh, kijk. Een geheime gang of zo? Dus daar ging hij heen. Wij gaan mee. Hallo meneer. Oh sorry, ik zal mijn bord voor jullie weer aan de kant houden. Dank u. Kijk, daar is hij. Doei. Ik ben hier hoor. Kunnen we hier naar binnen? Hier zijn zoveel bordschuifmannen. Dit ging bijna fout. Maar gelukkig net niet. Gelukkig ging de deur net open. Hij gaat sowieso daar naar binnen. Oh, hij gaat niet daar naar binnen. Ik wil wel even hier kijken. De deur is niet helemaal dicht. Hé, hey, munten. Lekker, man. Hé, hey, weer een blaadje. We kunnen die, je weet wel, nu afmaken. Dus moeten we alle drie naar de verstopplek. Ergens hier is een verstopplek. Oh, of dit. Hier is misschien iets. Zou dit de verstopplek zijn? Hier zit sowieso een diamantje in. Aha! Kijk! Hatse flats. Oké, maar we moeten dus waarschijnlijk een deur kiezen. Maar hoe moeten we nou weten welke deur het is? Ik zie hier een ster. Hierboven zit een soort van blaadje en hier zit een... Oh, kijk, ja, dit zijn die ogen. Dit zijn die ogen van die gasten. Twee boombladen, maar ja, die lijken echt op die ogen. Dit moet de deur wel zijn, toch? Toch? Oh. Oké, waarom een boomblad? Wat is de logica? Leg het uit in de comments als jij het weet. Ik vind het onlogisch. Maar we moeten blijkbaar heel stil zijn. Want hier zijn ze allemaal. Binnenkort zal de stad. De je weet wel. Moet je weet wel waar... Oké. Duidelijk. De bom is klaar. Heb je een bom? Oh my god, mijn assistent is zich aan het verspreken. We zijn betrapt. We kunnen nu niet meer wachten op ons plan. Ze vliegen het raam uit. Ja, handig gedaan, Shanky. Tjonge, jonge. Plaatsen bij de klok ontploffen om middernacht. Oké, dus ze gaan voor een klok. Deze zal belangrijk zijn, denk ik. Ja, ik denk dat hier wel een hint in moet zitten. Ja, kijk, dit is de goede hint. Lekker. Ze hebben het voorzien op de klokkentoren. Ja, inderdaad. We moeten het aan de politie vertellen. En we moeten ook snel naar de klokkentoren. Oké. Oh, we gaan gelijk. Oké, is goed. Daar is de klok. Bedankt dat je ons weer wil helpen bij een zaak. We hebben vastgesteld dat de drie indringers met een bom het gebouw in zijn gegaan. We gaan nu naar binnen. Oké, is goed, politie. Is goed. Heb ik nog een taak? Of is mijn taak gewoon hier dit kristalsterretje hier pakken? Vind ik ook goed hoor. Nee, ik ga wel mee. Oké. Tot ziens, kloenze! Detective, we moeten ze achtervolgen met de lift. Is goed, maar is er geen trap of zo? En wat doen al deze sleutels hier? Zijn ze naar de zesde etage? Dan moet ik deze sleutel denk ik hebben. Dit is namelijk verdieping 6. Dit is de goeie. Deze 9 is gewoon omgevallen. Want hij komt na de 5. Sowieso is dit de goeie. Kijk. Dit is de 6 sleutel. I knew it. Oh, hier hangt ook een brief trouwens. Geen idee wat er op die brief staat. Daar gaan we nooit achterkomen. Want de lift komt er al aan. En we moeten snel naar boven. Bro! Wat doe jij daar? We gaan even Spureka doen, jongen. Die kerel staat gewoon hier achter. Pak hem aan. Yo. Ra, ja, ik had je wel gezien, maat. Zomaar zit jij hier te verstoppen. Dus één van hen hield zich hier verstopt. Knap gedaan, detective. Voor de draad ermee. Waar is de bom? Hier ga je niks vinden, maar verspil gerust meer tijd door hier met mij uit te hangen. Oké, ik ga even door naar de volgende. Deze kant zijn ze opgegaan. Oh, we zijn al bij de klokkentoren. Ik laat jullie er niet langs. Nou, dat gaan we nog wel eens zien. Hoppakee, lekker. De politie doet goed zijn werk hier. Heb jij de bom niet? Oh my god, de derde man heeft de bom. Maar op de bovenste etage vinden we hem toch niet, zegt hij. Nou, laten wij dan de bom gaan zoeken. Laat maar vallen, want het komt er toch wel van. Geef niet of je redt. Ik wed dat we de bom op de bovenste etage kunnen vinden. Maar het zou best wel eens kunnen. Moeten we hier gaan zoeken? Wat is dit? Een onderdeel van iets. Oké, die hebben we gevonden. Oh, hier is er nog een stukje. Dat is 2. Oh, die moeten hierin. Kijk, we hebben er nu 2. Dan moeten we nog 2 stukjes vinden, denk ik. Kijk, hier op deze doos zit een hand. Ja! Kijk, nog een stukje gevonden. We moeten waarschijnlijk dit tandwiel maken. Ja, kijk, en dan kunnen we nu naar boven met de lift. De lift die was kapot. Maar nu doet hij het weer. Kijk, weer tandwieltjes hier. Oh, kunnen we niks mee. Oké.
Ik dacht, misschien moet ik die hier tussen hangen. Daar staat de derde bro. Gevonden, meneer. Ik had nooit gedacht dat we er hier een zouden vinden. Ga zo door, detective. Jij hebt mij gevonden, maar de bom, de blomklok, tik-tok, tol door. Dat is zoiets, zei hij. Maar luister, ik moet toch gewoon deze stukjes pakken? Waarom zit hier een rooster? Oké, dus dit apparaat opent en sluit de luchtschacht. Als je goed kijkt, zie je hoe het is verbonden met de tandwielen. Ja, er moet hier eentje tussen. Oh, wacht even. Die kunnen we eraf halen. Maar... kunnen we hier dan in? Kijk, en daar ligt de sleutel. Dus we moeten die andere luchtschacht hebben. Let's go! Die knallen we even hierop. En dan kunnen we de sleutel pakken die nodig is. Haha, lekker Peach. Klimt gewoon even zo hier op die wijzers van de klok. Wat doet die hier nou, die sleutel? Ja, die hadden ze verstopt, die gekkies. Die sleutel, die kan er natuurlijk hierin. En dan kunnen we weer verder naar boven. Zie je? Kijk, wat ziek idee. En dan zal hier toch wel ergens die bom zijn, denk ik. Sowieso eens even kijken wat hier in de kast ligt. Weet niet of daar iets ligt, maar we gaan het wel checken. Een wereldbol. Oké. Ik dacht het al te zien, maar ik dacht, ja, misschien ligt er nog wel meer. Kijk, we kunnen voetstappen kijken. Zie je de voetstappen? Hij zit gewoon in de klok, denk ik. Zie je dat? Ze hebben die bom hier in die klok verstopt. Spureka! Kijk, daar is die! De bom! Oh, maar oh, nu is het ook gewoon gelijk goed. Oké, opgelost. Ik wou het net zeggen. Waarom zijn we hier precies blij mee, zeg maar, assistent? Ik vroeg het me ook al af. We hebben geen tijd meer. Waar moeten we? Wat moeten we? Er stroomt daar een rivier. Oké, we gooien gewoon die bom in de rivier. Let's go, Matty! Ah, met alle kracht die je in je hebt op de laatste seconde. Oh nee, hij laat hem vallen. Peach dan maar. Gooi je maar. Boom! Dun, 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 dun. Ook weer opgelost. Lekker hoor. Oké, dat ziet er goed uit voor deze etage. Oh, en we kunnen de detective-sprankteur gaan zoeken. En hier is hij. Oh, wacht even. Dit is een hele andere. Dit is de meesterdief. Dat is leuk. Ik moet zeggen dat ik die speurtochtmissies eigenlijk het minst leuk vind tot nu toe. Maar deze vind ik vet. Daar gaan we. Wow, wat is er met hem aan de hand? Meesterdiefsprankteur, ben je gevangen genomen? Jij bent. Ik heb geluk vandaag. Mag ik je iets vragen? Er zijn 4 sleutels, kun jij die voor mij openen? Tuurlijk kan ik dat. Ik begin met deze. Ik denk dat ik dit wel kan. Ik denk dat ik hier deze knop moet indrukken. Oké, en dan hier naartoe. En dan deze. Wow, oké. Dit is wel confusing. Zou ik deze knop in moeten drukken hier? Misschien wel. Deze. En deze ook. En dan weer terug. Oh, nee, sorry. Deze. En dan zo. Wow, ik heb de poorten omgewisseld. Ja, kijk, en nu kan ik hier doorheen? Klopt dat? Heb ik nu iets opgelost? Zo te zien wel. Oké, dat is 1. Althans, dat denk ik. Eens even kijken. Ja, kijk, dit is 1. Dat is goed. Oké, we gaan door naar de volgende. Oh, oké, hier moeten we... Oké, dit ging maar net goed, denk ik. Au. Oké, waarom doe ik dit precies? Waarom deed ik dit precies? Ik was er en toen ging ik weer terug. Weet je, ik ga gewoon door. Dag, ik hoef geen sterretjes te vinden. Vandaag niet. Oké, wacht. En dan spring. En dan deze hier pakken. Ik kan wel gelijk door, denk ik. Ja, cool. En dan naar de overkant. Ja, en dan hier naartoe. Oké. Oké, we zijn denk ik bijna bij de tweede. Oh, lekker. Let's go. Jump. En dan knop indrukken. Huh? Ik weet niet of dit goed ging. Ik denk het niet. Ik heb geen idee. Maar we zijn er wel. Het zal wel. Het is een beetje verwarrend dit. Maar kijk, we hebben de tweede deur ook geopend. Gedicht bedoel ik. Hij moest helemaal niet open, hij moest dicht. Wat gebeurt er? Oké, ik druk op deze knop. Duidelijk. Oké, we springen gewoon hier recht naar beneden. Dan druk ik op deze knop. Dan gaan we hier recht omhoog. En hier weer gewoon recht omhoog, denk ik. Dan slam ik deze knop. Hier naar boven slam ik denk ik deze knop. Zoiets. Slam ik die knop terug. En gaan we hier aanhangen. En dan? Misschien moet ik deze indrukken en dan hier inspringen. Moet ik deze indrukken en dan hier inspringen. Zo, ja, cool. Oké. Let's go, Peach. Ik kan hier dus rechtdoor. En dan moet ik recht omhoog. En dan door. Jeetje, wat een jump. Lijp. Lijpe shizzles. Oké, let's go. We zijn er. Lekker. Dat was de derde. Top. Nog 1 te gaan. Nog eentje en je bent bijna klaar. Ik weet alleen niet of ik deze man kan vertrouwen. Dat vraag ik me nog even af. Ik ben benieuwd. Misschien nept hij de boel wel gewoon. Oké, spring hier maar op. Pak de haak. Pak de een volgende haak. En dan weer springen. Ja, en dan hier. Gaan we hier naartoe. 1, 2, 3. Flats. 1, 2, 3. En door. Die 2 hebben we. Waar is de rest? Ik denk dat we gewoon een heel rondje moeten maken. Hier zijn er ook 2 trouwens. Oh, hier zijn er nog 2. Waar zijn de laatste 2? Niet hieronder. Oké. Zitten die ook niet hieronder? Zitten die ook niet hierboven? Nee. Nou, dan gaan we gewoon door. Oh, daar zijn ze. Hier zit 1. En hier zit 1. Easy. Deze waren easy.
Lekker. Oh, we zijn er. Ja, lekker. Toppie. Hebben we nu de sprankteur bevrijd. Nu het hoofdslot nog. Oké, is goed. Dat is deze. Ik weet niet, man. Kan ik jou vertrouwen? Je ziet er een beetje betoverd uit. Oh, nee, dat viel mee. Je hebt me gered, dankjewel daarvoor. Graag gedaan. Het was spannend, maar best leuk. Ja, was prima te doen. Wat? Dat was een valstrik. Laten we eerst terug naar boven gaan. Is goed, we gaan. Ja hoor, basie. Jakkes, de boel begint in te storten. Oh, dan gaan we gewoon rennen. Ja, dan gaan we gewoon rennen. Let's go, Peach. Die meneer sprankteur, die is wel wat sneller. Oké, hij gaat boven, ik ga beneden. Is goed. Dan doe ik deze voor jou open. Zo. Oh. Oké, auw. Ik had sneller dat ding moeten pakken, denk ik. Oh, wat gebeurt er? We gaan naar beneden. Huh? Oh, we zijn ongewisseld. Oké, even die vijanden verslaan. Dan ga ik hier aan hangen. Oh, dat was het al. Oké, denk allebei tegelijk. Deze knoppen moeten samen ingedrukt houden. 3, 2, 1, go. Helemaal goed. Oké, we gaan door. Nu komt het grote moment. Go. Nice. Da-da-da-da. Dat was haast te makkelijk. Ja, er zal nog wel een addertje onder dit gras zitten. We gaan aan deze kabelbaan. Wee. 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 En jump. Okay, het ziet er heel indrukwekkend uit, hè? Maar het is niet heel moeilijk. Of misschien dit wel. Opwaartse wind. Maak daar gebruik van. Wat? Waarom? Ik sprong echt super vroeg. Oké, Peach. Oké, let's go. Goed gedaan. Hebben we de meester diefsprankteur ook weer bevrijd? Hatsenflatsie. Ik kijk uit naar onze volgende missie. Yo. Tot de volgende keer, maat. Maar eerst moet ik met een baas gaan afrekenen. En die zit achter deze deur verstopt. Hey, daar is ze weer. Madame Gresselia, dacht ik. Als ik het goed onthouden, hè. Ah, Peach, toch? En jij ook stellen. Hoe halen jullie het toch in je hoofd om mijn glorieuze toneelstukken te verstoren? Ik heb jullie duidelijk onderschat. Ik zou jullie haast mijn rivalen kunnen noemen. Maar laat ik niet overdrijven. Het spijt me, maar de voorbereidingen voor mijn meesterwerk zijn al in volle gang. En het belooft de ultieme tragedie te worden. Oh, wat is dit? Een of andere gigantische leeuw? Maar ik ben bang dat jullie sowieso niet meer gaan zien. Lumi, wil je zo lief zijn om dit ongedierte van mij te verdelgen? Ah, daar is de leeuwenlampenbek. Monsterbaas. Ah. Kom dan. Lumilio. Wel een leuke naam, want Leo dat slaat natuurlijk op leeuw. Ik ben benieuwd wat we moeten doen. Ik zie allerlei bollen. Zouden we die bollen moeten laten weer kaatsen? Ja, die moet ik de juiste kant op schieten, denk ik. Komt er waarschijnlijk weer hier eentje onder mij. En dan moet ik die... Oh, wacht. Wat? Wat gebeurt er? Gebeurt er? Wat gebeurt er allemaal, joh? Wat ben je aan het doen, joh, gekke leeuwhoofd? Moet ik die ballen naar je toe schieten? Hij is helemaal lijp geworden. Oké, hier. Komt-ie. Oh, jammer. Moet de ballen wel de goede kant op schieten? Dat is nog het moeilijke, zeg maar, hieraan. Kijk, dat is één. Hoppa. Dit voelt echt een beetje als Ganon in Zelda A Link to the Past van vroeger. Zo voelt deze baas. Dan moest je ook van die ballen bovenop Ganon schieten. Oké, deze even omhoog schieten. Wat een ziek idee. Oké, dat is top. Nog een keer. Kom maar. Doe maar. Nee, je gaat het niet. Je gaat niet meer doen, hè. Nee, je gaat weer die gekke ballen zo de lucht in schieten. Oké, 1, 2, 3. Schiet maar. Kijk. Oh, nee, jammer. Het is moeilijk om hem precies de goede kant op te schieten. Ik weet namelijk niet of ik schuin kan schieten. Misschien moet ik hem daar naartoe schieten. Ja, en dan zo via de muur. Bapalapapap. Wat een idee. Dat is één. Maar waarschijnlijk wordt hij nou helemaal lijp, hè, deze gekke leeuw. Oké, ga je daar staan? Oké, is cool. Oh, nee. Oh. Oké, je gaat het halve parcours kapot maken. Oh, dit is nice. Als je nu eentje deze kant op schiet, schiet ik hem zo terug. Bovenop je baccaroni. Ga je hier dat weer doen, denk ik? Nee, oké, je gaat het weer gek maken, de wereld. Oké, gaat hij weer schuin, hè? Zo! Ik denk niet dat ik die kan weer kaatsen. Auw. Hoe moet ik nou weten waar ik kan staan? Maat. Oké, schiet hem maar terug. Op zijn hoofd. Nee! Oké, wacht. Ik ga hier naar... Ah, ik wou naar boven, zodat ik die op zijn hoofd kon schieten. Maar ik ben te laat. Oké, schiet. Let's go, Peach. Dat is een goeie. Nog één? Ga je nu weer die gekke straal doen? Gaat hij die gekke straal doen, hè? Volgens mij kan ik hier staan. Ik ga wel eventjes zo. En nu? Kan ik nu hier staan? Ja, top. Oké. Nu gaat hij weer vuurballen schieten. Die komt terug naar jou, jongen. Wat ziek idee. Lekker. Pak die leeuw aan. Gekke man. Dat is twee. Nog één keer. Oké, wat is je plan? Oh, je gaat nu schuin schieten, alles. Oké. Nu ga je weer die gekke beam, of niet? Of ga je nu... Nee, je gaat de wereld laten veranderen. Je denkt dat je de wereld kan verbeteren, hè? Oh, je hebt er nu twee. Dit is de echte. Jemig, wat een gedoe. Oké, ik heb er één keer geraakt. Je ziet ook dat
Daar waar de paarse gloed uitkomt, dat is de echte. Dus die linker hier, die nu weg is. Die nu weg is, is de echte. Ja, gast. Dus even normaal. Ga je dat ook doen? Jij gaat dat ook doen. Je bent helemaal gek geworden. Oké, nu gaan ze weer ballen schieten, denk ik. Ja, ik ga maar gewoon schieten en dan zie ik wel wat er gebeurt. Jeetje. Oké, was de echte. De derde is de echte. Oh, die gaat. Oh, jij gaat mij proberen te pakken. Ja, dat denk ik dus even niet, hè? Denk ik dus eens even niet. Ik kan niet schuin schieten. Dat is zo naar. Ik moet hem eigenlijk hier naar boven schieten, want dan schiet ik hem raak. Als ik hier een bal naar boven kan schieten, dan is het goed. Oh, nee. Niet die, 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 die. Kom, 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 kom. Ja, nice. Dat was goed. Oké, okay, en nu? De echte is weg. Oh, ja. Oh, oké, okay, oké. Okay, we gaan even chillen. Gaan we nu aan de andere kant chillen. Ja, dit trucje, dat ken ik nou wel, maat. Oké, okay, ik heb de neppe heb ik geraakt. De echte nog niet. Oh, jammer, bijna. Oké, okay, de echte gaat zo op mijn hoofd springen. Ja, jammer, vriend. Jammer voor jou. Jammer voor jou. Oké, okay, goed. Ik moet hem hier naar boven schieten, die bal. Let's go. Hier zo. Dan is hij raak. Hatsikidee. We hadden hem helemaal door. En deze gekke leeuw, die kan ook wel inpakken. Hatsa. En weer een etage netjes gemaakt, hoor. Ja, dit theater begint aardige vorm te krijgen. Het begint weer aardig opgeruimd te raken. Kijk eens, wat straalt het weer mooi. Yes, er is nu al een groot deel van het theater weer normaal. Dankzij jou, Peach, allemaal. Niets kan tegen jou sprankel. We zouden deze toneelstuk over jou moeten maken. Maar niet voordat we met Grape hebben afgerekend. Misschien is ze op de bovenste etage. Oh ja, ze heette Grape. Gecelia was, dat was volgens mij die van Mario Rabbids. Daar moest Rosalina tegen vechten. Anyway, daar kunnen we nu heen. Naar de bovenste etage. En zou de bovenste etage dan het allergrootst zijn? Dat gaan we zien in de volgende aflevering. Dus doe een duimpje omhoog, vergeet niet te abonneren. En dan zie ik je daar. Mazzel!